Nog wel ik dat opdragen aan Pater Tun Pieters. Dat is weg hier gezondheid. Dus jij me streeks erop, maar de Braziliaanse sokkerrietje even. En dat lussen nog wel. Dat zijn de drie schoonste, boeren wel eens even vertelde. Dat is Flup de Kooistaart, Piet de Bukken en Hensink de Kletskoop. Piet de Bukken, die lees ik in de jaren 30 van de 4e eeuw. Is op het bank gezeten langs de Maas, bij het kanaal. Wel eens in het kanaal vallen, met de luiden verschrikken. En dan zwom maar gewoon naar de overkant en dan hongen ze zijn kleien op en het kessel van het kanaal. Voor Flup, zeggen ze, die werd op het slaaghuis. En die bracht de keu naar het slaaghuis en die de achterhand staat van de keu. Voor de Hensink de Kletskoop is wie ik bekend, maar zeggen dat de Kletskoop, jongen de Kletskoop had, dan hoor je misschien uit de politiek gezeten. Dat is niet van Kuppenek, de hoofdman van Kuppenek. En dan van Oostbuurs. En Koemeldeven, en dat zo opliegt dan. En Horischoenen. Goed genomen moet Duitsland 2 beeldjes met. Goed hout gesnooien. Ik weet niet wie haartjes zien, maar die heb ik maar Goethe genoemd. En de andere, nee, dat is een muzikant. Die heb ik maar Ludwig genoemd. Non-supporter. Gezondheid.